Kolmeroord is in beeld van neetopvang. De groepsaccommodatie kan 124 vluchtelingen opvangen en leidt in Nationaal Park Lauwersmaar. De gemeente Kolmeland, het is de locatie onbeen aan het COA. Die berieren hadden nog op. Opvang van 124 mensen vinden ze eens wat te min. Multifunctioneel centrum De Beijer in Reensemegeers beeld ik joert voor eerst dicht. Daarnaast maar de sportvelden van voetbalclub VCR net broekt worden. Onleiding in de brand van Juster in een score onder Tjada-waai in het dorp. Daarbij kwam asbest vrij. Basiskwallen de Tarrissing is joert wel weer. Culinaire gruthandel Krikke uit Grauw is in de oude 3 jaar meer dan 10% per jaar groeit. Dat is de belangrijkste reden dat het bedrijf nominair is voor de High Growth Award. De groei zit er vooral in dat het bedrijf dag en nacht bereikbaar is. Dat is belangrijk omdat de gruthandel vooral levert aan de horeca en die sector bestelt vaak jongens. Bij een ongeluk op de Lauwerszee bij Dokkum is juist de jonge man verwonnen rekken. De man kwam met zijn auto uit de richting van Dokkum en rekken trok onbekende oorzaak van de diek. De auto belandde in de berm vanuit de macht door het stuur kwijt rekken. De auto van de man kwam uiteindelijk in de sleer te landen. Joen en vannacht buien, bij zee mogelijk maar tonger. De zuidwestenwind is vrij krachtig en het wordt 4 graden. Morgen bewolking, buien, temperatuur 8 graden en er zit een matig ontkrachtige noordwestenwind.